Goedenavond allemaal. Heb het er een beetje zin in? Ja. Ik vind het ook leuk, die nieuwe opzet van de kletsavonden. He? Geen muziekjes meer. He? De bar tussendoor gesloten. De deuren achter gesloten. He? Ik wist al wel dat Dommelbaars Dorp moeite had om mensen naar binnen te krijgen. Maar nu mogen ze niet eens meer naar buiten. En ik weet ook niet of het slim is om tussendoor die bar te sluiten. Zullen ze hier binnenkort wel weer failliet zijn. Ja, één voordeel. Hè? Dan hoeft er ook niet zoveel naar de wc toe. Die zit hier trouwens om de hoek. Hè? Dus als je moet, dan kun je gewoon gaan. Ik doe wel even wachten. Laat ik mezelf even voorstellen. Ik ben Brodes. Ik ben de neef van Brodus en Brodin. En je kunt het misschien ook wel een beetje aan me zien. Hè? Met mijn Dommeldurpse looks. Hè? En dan die ouderwetse kloffie. Ja, ik was net op weg hier naartoe. Werd ik nog heel gek aangekeken door een of andere kerel. En die wist volgens mij alles van mode, want die had jarenlang in de kast gezeten. En dan die vissenkop bij ons in de familie. Hè? Ons moeder zei vroeger altijd, je bent niet verantwoordelijk voor het hoofd dat je hebt gekregen, maar wel voor het gezicht dat je trekt. Hè? En dan antwoordde ik altijd, ja, dan trek ik maar een gekke bek. Dan probeer ik die verantwoordelijkheid voor jou nog een beetje goed te maken. En ik heb gezien waar het fout is gegaan met Dommelbaars Dorp. Ja, ik heb het gezien en het is gebeurd bij de methode om nieuwe mensen te werven. Hè? Wilde je misschien wat doen voor het Dommeldurpse carnaval? Ja, dat weet ik niet. Ach, dan niet, dan gaat het toch lekker naar Den Bosch toe. En het resultaat zien we nog elk jaar op het station. Ja mensen, Dommeldurpers zijn net als sterren. Hè? Je ziet ze niet altijd, maar je weet dat ze er zijn. Alleen schijnen ze wel een stuk feller in Oeteldonk. Ja mensen, ik heb het allemaal kunnen zien vanaf mijn plekje op het raadhuis. Hè? En ze zeggen wel dat die toren altijd kijkt. Maar hebben jullie ook gezien waarheen die toren kijkt? Aan de kant waar die oogsten zitten. Die kijken over Margraaf heen, zo huppakee naar Oeteldonk. Ja, ik ben nagenoeg een geheel onthouder. Ik onthoud bijna alles. Wat ik in ieder geval heb onthouden, was hoe mooi het hier vroeger was in Dommelbaars Dorp. Waar ik toch wel van kon genieten. En ik besloot dan ook om mijn moeilijke periode af te sluiten door weer mee te doen in het Dommeldurpse carnaval. Terug naar mijn familieroutes, zeg maar. Daar heb ik er vorig jaar een plekje opgezocht voor de deur van de speeldoos. Weet ik veel dat ze de Prinshof hebben verplaatst. Heb ik daar gewoon de hele carnaval staan wachten. Ik had zelf een sokkeltje meegenomen. Erop gestaan. Groot doek over me heen. Moet je altijd opletten, anders hangen die familievugs aan je been. Maar goed, ik stond er klaar voor. Helemaal klaar voor de onthulling. Hoorde ik af en toe wel wat mensen langskomen. Ja, ik dacht nog bij mezelf, die intocht kent tegenwoordig net zoveel gaten als de optocht. Maar goed, ik kwam er eigenlijk pas achter dat carnaval voorbij was toen ik de haring rook. Maar mensen, eigenlijk liggen al die straten, die liggen niet open vanwege de riolering. Zal ik eens vertellen wat er eigenlijk is? Stiekem zijn het allemaal proefboringen naar schaliegas. Ja, dat brengt natuurlijk geld in het laadje. Zeg maar gaten in de weg om de gaten in de begroting te dekken. En ziet u het al voor u, overal van die boortorens? Hè? Dat brengt toch weer een heel andere kijk om. Omdat die toren. Maar mensen, we moeten niet continu klagen met elkaar. Openliggende straten, schaliegas. Ik voorzie ondanks alles een grootse toekomst voor het Dommeldurpse carnaval. Hè? In Oeteldonk willen ze de prins niet meer zoveel zien. Wij kunnen er hier geen genoeg van krijgen. Dus pak je kieltje, haal alles uit de kast. He, strooi met confetti, neem een snipperdag. Want alle werkzaamheden om het spoor te verdiepen, betekent geen trein naar Oeteldonk.
En desnoods breken we ook nog de bossen weg open. En zetten we de oskers van de toren aan de goede kant, zodat hij naar ons kijkt. En maken we er met z'n allen één groot feest van. Ik heb er zin in. Dit is het mooiste liedje ever. Donald Deubens, uw applaus voor de neef van Broeders en Broda, Brones.